De dag begint in het actiecentrum in de Dokkumer Binnenstad. Daar schreeuwen de stakers harden in. Alle 34 werknemers binnen Reta-actie en die vindt onder oren plak bij de poort van Prins. Een staking nood de klanten van Prins op producten wachten. Dus op het moment dat het bedrijf het meest getroffen wordt. Wat hoop je om je te bereiken? Het sluitingsbesluit dat inluidse wordt, dat er een oorplan komt in overleg met de ondernemers en met huis en dat er een goed sociaal plan komt. Maar de directie wil net om. Ze loeken zelfs het voorstel om 15 man WW aan te volgen weer in. Het bod is bij deze afgewezen door die stakingen en ook ingetrokken door de moedermaatschappij, want er moest best veel geld voor vrijgemaakt worden. En nu door de staking maken we ook weer meer kosten, dus ja. Eigenlijk een andere keuze hebben we net. Ik bedoel, we hebben duidelijk aan dat we graag verder willen als bedrijf. We hebben vragen van Kevin net overnemen. Alle argumenten die het broek binnen, daar ben we het eigenlijk net mee eens. Het is geen sociaal plan, mogelijkheden om verder te gaan als groep, dat jou dus net aan. Om ze er net uitkomen, wordt Joert besletten dat er een manje wegstaakt wordt. En al kan de directeur hem dat van de werknemers voor voorstellen. Hij is lelijk op de vakbond dat die net inzoggen dat het bedrijf net onder eerst kan voldwanken, omdat het er tegen men voorstaat. Zij zijn volledig op de hoogte van alle cijfers, ze hebben alle jaarverslagen, ze weten de cashflow voor de komende weken, men weet de verlies en winst, men heeft alles en toch zetten ze dit door. En dat vind ik wel heel erg van de vakbonden. Toch in de actie vierde Strog onze de bedel vallen, want de teleurstelling in Prins Dokkum is groot. Ja, gewoon veel leuker hier. Dat denkt iedereen erover, zeker de oudere generatie. Altijd erin zetten, sommigen werken 46 jaar en dan zit je in de 40 aan en je voortrapen. Per je WW, dan krijg je 14. En dat is triest. En dan heb je 40 of meer jaren verwerkt. En dat is het erge.